vervolgen hier de officiële Limburgse spelling 2003. De vorige keer hebben we 2 spellingstekens behandeld, namelijk de O en de E. Alle woorden met O schrijven we met een A en O, met altijd de A voorop. De E is wel de lastigste. A en O. En op allebei de letters een omlaut, oftewel 2 puntjes erop. In het Limburgs geeft het heel veel woord met O en E. Even kijken of je er al weg met bent. Ik wil schrijven het woord koken. Welke klinker moet erin staan? Geer op gelijk. Er moet A en O tussen gezet worden. Nu wil ik schrijven het woord keuken, wat in het Nederlands kokhalzen betekent. Welke klinker moet erin? Dat klopt. A en O. En allebei de letters met omlaut. Al bij de korte klinkers geeft het echt Limburgse klanken die het Nederlands gaar niet heeft. In deze les komen 2 van die korte klinkers aan de beurt. De O en de E. De O komt gaar niet in het Nederlands of in het Duits voor. De E komt wel in het Duits, maar niet in het Nederlands voor. Laten we beginnen met de O. Het streepje loopt van linksonder naar rechtsboven op de O. Woord waar deze klanken voorkomt zijn worst, rond, bos, mond, modder, spons, en botter. Tot besluit de E. Die kent je uit het Duits. Denk maar eens aan Köln, ofwel Kullen. Daar kent je goed aan vasthouden. Het woord Kullen heeft de E. Een paar andere woorden met E. Kluskes, put, kussen, bus, mus, brug, en sloopmuts. Hier komen zin met dukker de O en de E erin. Op een grond wie de put, zo de hond met zijn kupje in de modder. Hier ziet. Limburgs schrijven is best te leren. Als je de klinkers kunt schrijven, is het ergste leed al geleden. Het schrijven van woord in zinnen is normaal gesproken ook goed te leren. De volgende keer gaat het over de E van vis en de E van geer. Kijk er ook weer.